Nou ring je krijgt van je per vrouw, die zegt hoitje meer en ik ren maar gauw terug. Maar ik een beetje onwennen soms, onder bekendheid. Dan zei ze meestal zegt hoitje meer en dan ring ik maar gauw terug als een soort van angsthaas. Maar misschien mag ze gewoon even vreden, hè? Misschien vallen bij de nee dan net? Ik denk vrede je even wat. Nee? Mag ik die wat vreden? Nee? Oh, nou, ik denk je hoi jongens, kom maar even praten. Nee? Ja, spiederen nog wel eens er net op, dat waren ze net. Ze joggen wel heel graag, Jerk. Ja, je joggen wel heel graag, hè? Grote fans, hè? Ja, dat is goed, hè? Nou, hey, tot ziens, hè? Hoi! Hartstikke leuk als even shows naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Bist je net abonneerd? Abonneer je dan. Terug even op abonneren te drukken. En vies je nooit al een leuke video, druk dan even op het toenkom heen. Geweldig! Maar ik weet niet of jij zou het willen, kunnen. Heb Wat je is de tijd? bedoeling dan? Kijk, ik ben normaal loop ik gewoon over straat en dan film ik mezelf zo een beetje. Ja. Maar wat gaan we doen dan? Ik ben bezig met eigen bedrijf te starten, zeg maar. Ja, ook een video? Oh, je bent al bezig. Ja, ook een video? Dus, concurrentie? Concurrentie, inderdaad. Dus ik wil een hip-hop filmpje maken, zeg maar. Okay. Voor mijn website. Ja. En ik dacht hier gewoon bij het water, in het midden van... Dan gaan een paar mensen dansen en er moeten een paar beelden van gemaakt worden. Ja, 3 mensen gaan ze dansen. Ja. Ik heb een speaker mee, dus ik doe de speaker aan de zijkant. Ja. En dan ga ik met de 2 dames gewoon helemaal los. Oké, nu direct? Ik wacht nog op 1 dame. Oké. Dus we kunnen beginnen, ik denk over 5 minuten of zo. Ja, oké. En heb je dan nog wensen qua camerawerk? Hoe bedoel je? Nou, heb je nog wensen? Moet ik op een bepaalde manier wat filmen? Nou, jij bent de cameraman, dus ik denk je weet meer dan mij hoe moet je alles gaan doen, toch? Nou, we gaan even kijken. Ik ben benieuwd. Je kan zeg maar 1 keer van stilhouding alles opnemen. Ja. En een andere keer met een beetje verplaatsing. En wat levert het op? Zeg maar, wat wil je? Dan moet ik even kijken. Hoe lang gaan we filmen? Hoe lang denk je ongeveer? Ik heb afgesproken met hun 1 uurtje. 1 uurtje? Ja. Nou, zo lang ga ik denk ik niet bezig, want ik heb natuurlijk nog wat anders te doen. Ja, nee, dat snap ik. Maar hoe lang zou je kunnen en hoeveel zou je willen ervoor? Ja, moet even kijken. Wat zullen we even doen? Nou, ik ben ook wel een heel aardige jongen vandaag. Oké, dat is fijn. Dus even kijken, wat vraag ik normaal per uur? €75, dus een half uur. Wat is dat dan? 27,5? Misschien denk je hem nog wel. €74. Al de macht is wat een prudieelt. Kreeg de Frieske Vlogger zoveel beroeren betellen. Nou ja, als Frieske Vlogger, kijk, beter zeggen, nou ja, dan ben ik geen dubbele cijfers. Maar ja, voor uw reclamebureau, Hartog Krullen, hebben we gewoon een bureautarief. Misschien dan volgende keer als ik ga opnemen, ja? kom ik jou tegemoet, ga ik jou weer vragen. Wat dan? Kan het niet? Nee. Nee, wat wil je geven dan? Ik ben net klaar met mijn opleiding en ik betaal alles vanuit mijn eigen zak. Eigen website bouwen, van alles wat. Maar wat vind jij een goede prijs dan? Nou ja, ik denk, misschien heb je een visitekaart bij je bedrijf? Ja, het bedrijf, ja. Nou, misschien kunnen we later dan contact met elkaar opnemen. Voor als ik leerlingen heb, wil ik opname, kan ik met jou oh zo, opnemen. Een soort van in reclame future, ook voor jezelf, zeg maar. Ja, in de toekomst dan een... Ja, maar voor nu, ik zou niks, nee wat. Nee, zo ook. Nee, ik maak gewoon een paar beelden en dan, als hij dan een shout-out gewoon naar me doet. Is goed? Zullen we het zo doen? Heb je een visitekaart? Nee. Of, kijk, ons bedrijf heet Hartog Krollen. Dus als je kijkt, hartogkrollen.nl. We kunnen het straks anders, want jij moet ook mijn e-mailadres hebben. Ja, natuurlijk. Ik moet jou even die basal natuurlijk even sturen. Ja, wat wil je? 4K trouwens? Wat wil je? Ik wil hem voor de website. Ik weet niet wat handig is. 4K, 8K? Ja, 8K heb ik niet, maar 4K wel. 8K die bestaat niet, of wel? Hè? 8K die bestaat niet. Ja, tegenwoordig wel. Ja, zeker wel. Ja. Nee, dan doen we maar, oké, dan krijg je gewoon straks jouw e-mailadres, stuur jou gewoon een paar bestanden en dan moet je maar even kijken wat je ermee doet. En als ik het leuk vind, zeg maar. Ja. Nou ja, ieder jaar ga ik een voorstelling houden, zeg maar. Optredens maken voor een website, voor social media, noem maar op. Ja, dus voor promo van jou. Dus dan kunnen we samenwerken voor later. Maar goed, dan moet je wel direct afspreken. Dit is een beetje zakelijk. Zo van, ik geef jou die beelden dan, die mag je gebruiken, maar alleen voor je eigen promotie. Dus je mag het niet verder doorverkopen naar nee, maar alleen voor mijn website en op mijn Instagram en zo. Ja, inderdaad, voor je eigen promotie. Voor mij. Stel je voor, nou komt straks de RTL 4 en die zegt van... oh, ik wil het ook graag gebruiken. Ja, dan moet ik er geld voor hebben natuurlijk. Hè? Dan, nee. Ik geef jou gewoon die beeld dat jij zelf voor eigen promo. Ja, ik doe het echt alleen voor mijzelf, voor mijn social media en op mijn website dus. Oké. Ja? Ja, afgesproken. Top. Hartstikke leuk man. Nou, dan gaan we straks even filmen. Yep. Leuk toch? Ik ga even die andere oproepen. Dan willen we starten. Zeg je dat hè, of stredden? Zeg je dat of stredden?
Dat wordt hartstikke leuk dit. Hè? Gaan we straks even een dansfilm opnemen. Dat wordt geweldig. Dat wordt hartstikke geweldig. Hè? Nou, daar hebben wij, hè? Daar herinneren wij. Weer een bekende. Hè? Daar herinneren wij, hè? Ik zie je me altijd, hè? Er vallen dezelfde pet nog op. Ja, ik zie het, ja. Nürburgring. Ja. Ja, dat weet ik wel, ja. Godverdomme, jongen. Als je straks naar de Formule 1 jongen, net. Hè? Als je straks naar de Formule 1 jongen. Ja, even zien, maar dan weer hem net om te zien wie hij eraan werd. Ja, dat is Rijnwaarder, hè? Ja, jongen. Oh, Niks verder. Ik vond de wedstrijd Liverpool-Chelsea. Die vond ik Dat is volle mooi. ja, dat is weer mooi Wat wedstrijd. weer een mooie wedstrijd? Liverpool-Chelsea. Oh, de voetbal. Ja, Liverpool kreeg aan de kom. Nou, maar deze man ook even nemen Ja, natuurlijk. dat is zo vaak voor de camera gewoon. Deze man is Maar camera. ik vreeg me laatst al, hè? Dat vregen wel meer mensen al. Ja. Ben je die vrouw nog eens zien kwam die we op een markt Oh, Keppelhof. Ja, zo, je kunt beginnen, zo. Gisteren nog even bellen met Kappelhof. Kappelhof? Ja, dat is mijn advocaat. Zet hij wel stil. Nee, jammer genoeg net. Nee. Die het. Nou, jammer. Ik weet niet, dat is een zelfde vrouw. Nee. Ik ga ze niet keer jongen nog een paar weken later. Sorry, wat zei het? Ik ga ze niet keer naar jongen, een paar weken later op een merk. Ja, ik dacht ons maar eens een keer op zoek naar haar en misschien ook nog maar hier. Ja, nee, ik is dus een keer contact komen met haar. Maar ja, dan maar we correct weten van nou, als je in de buurt bent. Ja. Ja, ik dacht ik een onderzoek, maar dan weer de winkels deel, want ik kijk wel aan Ja, dat ze een winkelverbod maar hebben. sta ik naar Maar dat komt zeker niet meer natuurlijk. Nee, dat komt daar. Ja. En vrees dat er een advocaat Keppelhof is. Dan Ja, maar komt weet- misschien. Maar ik ga op een meester, die Lionek, nou ja, die moest een bot laatje om jouw lach. Je gaat een zeer aanstekelijke lach. We hebben denk van die ongeveer dat er wat Nou, die helemaal. Nee, maar het was echt een prachtig stukje. Oh. Ja, toch? En toen kwam ik voort in contact met die Friese vlogger. Hè? Ja, dus- en die bleek ik toevallig een foto te hebben. En hè? toen de tijd zeker meisje gaat in New York omstappen. Nou, ik denk, hij had een aardig kaartje gekocht. Ik zal even filmen trouwens. Ik wil er vregen om wat te filmen, dus ik ga er even erop. Ja. Oh, nou, hè? Oké, ja, gaan we los? We gaan het één keer Ja. doen, zeg maar, zonder filmen. Ja. Dat Oh, je ja, alleen oefenen. naar kijkt. En je weet hoe we gaan het doen, zeg maar, de dansen. Hoe gaan we doen? We gaan eerst dansen. Ja, maar zonder filmen. Zonder film. Oh, we gaan eerst even, gewoon even oefenen. En jij mag, zeg maar, naar kijken. Stel Ja? voor Oh, je- dan kan ik even kijken hoe het gaat. Ik maak ook direct even een making-of. Dat werkt een hele goede. Jullie zijn de danseressen? Ja, Ja? Heb je goed geoefend? ik dacht van wel, ja. Ja? Ja, komt wel goed. Nou, ik ben heel benieuwd. Wat voor soort dans is het? Hoe moet ik het zien? Ja, urban hip-hop. Urban hip-hop. Yes. Is dat heel anders dan stijldansen? Nou, dat denk ik wel, ja. Ja, dat is wel heel wat anders. Je zult misschien denken, wat klinkt het nou raar? Waarom zit die originele muziek er net onder? Nou, dat is vanwege de copyrights op dat nummer dat volgens mij Go Crazy heet. Geweldig. Nou, dat ging wel redelijk goed, toch? Nou, dit was hem dan. It's a rap. Dit was hem. It's a rap. Ja. Oh nee, het is een croissant zie ik. Interessant. Geen raps. Geen rap vandaag. Goed. Jullie? Hey, hartstikke bedankt. Tot ziens. Yes, bedankt. Ik weet niet tegen wie ik nog maar hoi roep, maar tot ziens. Nou, dan stik we even naar stik we verder. Even kijken of we nog een andere video-opdracht kan scoren vandaag. Ja, ik ga gewoon heel dag zo met de camera zo lopen, dan komt er vast wel iemand op me af. En die zei dan van, hé jongen, dat was een heel mooie camera, kan ik even filmen? Ja, joh, tuurlijk jong. Geweldig. Zo, nou, wat zei je? Hij zit er wel even op zet. Nee, ik ga er net opzetten. Mag ik ze erin opzetten? Nee, die wil je eventjes. Ja? Hey, Wat dan? halve meter. Zeggen dan een halve meter, maar... We zitten elkaar hard op alweer. Dat ken net, vind je ook? Dat hoort niet zo, vind ik. Ik denk dat ze er staan hè? En dan zit ik voor op hun motor vanwege de wielerkoers. Hè? Ja. Oh, dan, ja, dan stuk, ja, dit wordt maar die 100 meter, hè? Het is toch lastig.
Ik vind het wel lastig, eigenlijk zo'n soort van klikker gaan maken. Dan begint te piepen en als je naar een meter staat, dan ben je erbij. Heb je er last van, een meter of niet? Nee. Ben je wel in end? Ja, gelukkig. Ja, twee keer zelf. Ook maken hier dan? Ja, u ook? Ja, ik ook. Ja. Ik ben nog wel een meter of net. Dat zie je kennen, maar ja, je weet het niet, hè? Nee, ik heb de laatste keer die week dubbel in, maar toch wel zie ik weer. Ja, als je dat maar krijgen. Ja, nou ja, dat is inderdaad, dan denk je vaak, ik ben wat jonger, dus ik ben misschien wel veilig. Ja, dat zei ik niks van. Nee, volgens mij ook niet. Ik weet het net. Ken je meestal die corona hadden, hè? Ik ken mensen die het hard hebben, ja. En hoe is het hun vergaan? De ene is overleden en de andere die heeft hier in het MCL uit. En die man die werd om het half uur beld. De toestand was zeer kritiek, weet je wel, maar ze heeft het gelukkig wel opgered. Maar dat is wel heftig wat je zei. Dus iemand die je kennen, die is gewoon overleden met corona? ja, die is overleden, ja. Dat was 64 geleden. Inderdaad. Nee, niet altijd. Onderliggend leed of gewoon puur corona? Puur corona. Ja, maar dan zie je het niet. Nou, die mensen die krijgen dat en dan zie je het aan de buitenkant niet of ze het hebben of niet. Nee, ik denk het net. Nee, maar als je het krijgt dan best in de aard logeert. Dat is toch heel dramatisch dan? Ja. Die vreun of wat? Ja, de ene was van mijn kameraad en die andere die was, want die ken ik toevallig van de Duvelclub. Maar die vertelde dat. Hij zei, als je dan weet wat dat is, zei hij. Hij zei, nou, hij zei, die werd om het half uur bel. En maakt dat jou net voorzichtiger of was ten opzichte van het geheel? Of, Ja, je weet het niet. We hebben de hele tijd de mondkapjes op gehad. Oh. En af en toe dan kun je ze misschien beter nog wel opdoen in de winkel of zo. Weet ik al wat eigenlijk druk is, maar je ziet het niet hoor. Er vindt Joert een heel belangrijk evenementenplak. Nou ja, belangrijk, maar dat vindt een groot evenement. Misschien net het juiste woord belangrijk, maar in ieder geval een heel groot evenement vindt er plak. En dat is een wielerkoers in de Waarden. Die gaat van bis in Dokkum bis even mee start. En dan gaat ze even mee naar Serhuisterveent. Goeiedag meneer, mag ik je wat vragen? Dan net misschien. Mag ik je wat vragen meneer? Want ik zie een wielerkoers, is dat vanwege de wielerkoers die van Dokkum naar Serhuisterveent. Nee? Oh, dat dacht ik. Maar dat is dus net zo. Oh. Nou, succes in elk geval, hè? Dank je. Ja, dat is wel belangrijk. Hè? Jij bent niet van de politie? Nee, ik haat ze. Oké. Geweldig. Bedankt voor het zien naar deze video. Ik hoop dat je het leuk vond. Vond je het leuk? Doe dan een duim omheen. Als meer zien en best nog net abonneert, abonneer dan. Door hieronder op abonneren te drukken. En als je dan op het beltje drukt, even mee, dan krijg je ook nog een melding als er een nieuwe video is. Hè? Dat is wel makkelijk. Want ik ga net zoals de orenvloggers, die gaan dan een upload schema. Nou, dat had ik net echt. Ten meer gewoon dat het me uitkomt, ik kom wat zien, weet ik veel wat, ja, dan neem ik een video op. Geweldig. Ik ga nog even contact houden met woordvoering van politie Noord-Nederland om toch nog even te vragen, tja, mij dat nou? Dat politieagenten, zoals die twee motoragenten, contact met elkaar hebben binnen Eurometer. Nou, zei de woordvoering, in specifieke gevallen mij dat wel. Maar het is net de norm. Dan ga ik nog vragen, maar ik kan het nog even officieel opnemen. Maar nee, ze moeten er geen officiële statements over doen. Want het zijn geen de burgers die elke dag worden informeerd. Die wisten het al wel. Behalve dan die man, denk ik, die ik op camera hier. Dus dat weer de enige ding die het net uit had. Ik wist het zelf ook net, of ik net bellen vanzelfs. Dan ik moest dat zijn. In de video. Of ik iets in die man zijn. Ja, dat mij wel. Want specifiek gevallen, dan mij dat. Je mag wel, kijk maar even weten, hè.